iedereen is bij ons welkom. Wij zijn bereid alles te bespreken, ook Krim-problematiek, MH17, alles. Maar de andere partij wil dat niet, en wat kunnen wij daaraan doen? Dat gaan wij veranderen. In Almelo begint de victorie, dat we beter naar elkaar gaan luisteren. Dat is het een beetje wat mevrouw zei, men wijst naar elkaar. En wat er dan heel snel gebeurt is dat we elkaar gaan afvangen op details. U geeft heel goed weerwoord met alle complimenten, maar zo komen we met z'n allen niet verder. Wat kan ik bij mezelf veranderen om onze relatie te verbeteren? Ja, avonden, bijeenkomsten organiseren zoals deze, bijvoorbeeld. Ieder nieuw vliegtuig dat wij bestellen kost 80 miljoen euro. Dat kunnen we verdomme toch wel beter gebruiken dan voor iets. We kunnen elkaar al lang aan alle kanten doodmaken. Ietsje we hebben meer, een enorm hoeveelheid kernwapens. Laten we er nou eens mee ophouden. En ik vind het fijn dat u hier bent. Ja, ik ben absoluut eens met u. Nou, dan mag ik aannemen dat mijn overweldigende meerderheid dit mail uitgaat naar de groten der aarde. Dat is Trump, dat is Poetin, dat is de voorzitter van de Europese Unie en dat is onze premier Mark Rutte. Maar ook de commissie Buitenlandse Zaken en de commissie Defensie van de Tweede Kamer krijgen dat allemaal te horen. Wat vindt u van de brief van meneer Gitlink aan president Poetin? Ik vind dat een prachtig initiatief van een Nederlander die echt iets wil doen voor vrede. Ik denk dat zulke brieven zeer belangrijk zijn. Zij worden door de heer Poetin ontvangen en gelezen. En ik ben erg blij dat Poetin daarop heeft gereageerd. Hij kan natuurlijk niet alle brieven beantwoorden, maar hij heeft persoonlijke opdracht gegeven aan zijn vertegenwoordiger in Nederland, onze ambassadeur de heer Shulgin. We hebben aan de heer Gitlink dat overhandigd. Hij heeft dat vandaag doorgelezen. Wij zijn zeer positief ten opzichte van zulke initiatieven. U begrijpt, denk ik, de bezorgdheid die uit zijn brief spreekt. Kunt u die bezorgdheid delen? Natuurlijk. Wij zijn ook zeer bezorgd wat nu in de wereld gebeurt. Dat de Koude Oorlog waarschijnlijk terugkeert. Niemand in Rusland wil dat. Misschien als er zulke mensen zijn die dat willen, die zijn gewoon gek. En om dat te voorkomen moeten wij met elkaar meer praten, meer discussie, avonden te organiseren zoals deze. Meer contacten, meer uitwisselingen. En dat is het. Hoe kunnen wij de Russisch-Nederlandse betrekkingen verbeteren? Laat staan de betrekkingen tussen de wereldmachten. Op deze wijze. Wij moeten met elkaar gaan praten. Alle problemen die er zijn. Wij zijn in Rusland bewust van deze problemen. En wij zijn altijd bereid om daarover te praten. Om goede oplossingen te vinden. Sommige problemen waren er ook in het verleden. En leken onoplosbaar te zijn. Zoals INF-wapens. En uiteindelijk heeft men met goede wil van beide zijden toch een oplossing gevonden. Wat zou een volgende stap kunnen zijn in de betrekkingen? In de betrekkingen tussen Rusland en Nederland? Of bijvoorbeeld? Ik denk bezoek van minister-president bijvoorbeeld naar Rusland. Of bezoek van onze president naar hier. Hervatting van contacten die vroeger waren voor het jaar 2014. Zo kunnen wij de situatie keren. Dank u wel.